De winnaar voor deze editie 12 van Busy Day is Beaufort Kinderopvang uit Noa-Vermunt. Deze Lommelse Ainoa Vermunt schreef het beste ondernemersplan van Vlaanderen. Ze wint met haar idee €15.000 startkapitaal. Ja, dat is fantastisch. Ik had het helemaal niet verwacht. Ik heb het ontzettend, wat ik zei, ontzettend naar mijn zin gehad. Veel geleerd, een groot netwerk kunnen opbouwen. Dat is natuurlijk altijd heel positief. Dit had ik echt niet verwacht. Ik vind het fantastisch. Ik ben echt blij. Vermunts plan is best wel straf. De Lommelse opent 1 september 2015, een crèche in het Kristalpark in Lommel. Er kunnen meer dan 100 kinderen terecht, maar het is geen gewone kinderopvang. Dus waar komt het op neer als je normaal als mama naar de sport moet rijden en je moet naar de logopedie en je wilt eigenlijk alles voor je kinderen doen? Dat komt bij ons op één punt. Wij hebben ervoor gekozen om op een bedrijventerrein te gaan zitten. Dus we zitten in een hoogwaardig bedrijventerrein, waarbij dat de bedrijven een voordeel hebben naar hun medewerkers toe. De medewerkers hebben een voordeel en voor ons is dat natuurlijk ook financieel interessanter om het op die manier op te zetten. Dus eigenlijk in een nutshell wat we gaan doen. Het gezicht van de nieuwe campagne van Busy Day om ondernemers warm te maken een plan te schrijven, komt ook uit Limburg. De borstvoedings-BH's van Mama E hebben Busy Day nooit gewonnen, maar de wedstrijd heeft hun businessplan wel tot een succes gemaakt. Dat is enorm tof, omdat ons verhaal gebruikt wordt om jonge ondernemers te stimuleren om echt in het bedrijfswereld te stappen. Ik denk dat we in Limburg al zeker kunnen zeggen dat de grote bedrijven zoals de Ford echt plaatsmaken voor kleinere KMO's. En dat we uiteindelijk heel veel mensen werkgelegenheid bieden door juist als KMO op te starten. Op 5 jaar tijd is Mama E uitgegroeid tot een succesverhaal. 1 op 5 moeders die borstvoeding geeft, draagt een Mama E. De vriendinnen Bonen verkopen vandaag al in 10 landen en zetten recent de eerste stappen in de Verenigde Staten.